Ik ben Kenzo Goudpijn, 19 jaar, ik speel bij AZ en dit is Dream Big. 10-jarige Kenzo was het alleen maar voetballen. Ik wil graag voetballer worden. Op dat moment ging ik naar AZ, dus bij AZ ook heel graag het eerste halen en gewoon volle stadia en noem maar op. Barcelona altijd al een club geweest waar ik heel graag naartoe wou, dus ja. Ja, wel belangrijk. Goede band met mijn vader, maar ook qua voetbal. Natuurlijk, ik ben ermee opgegroeid, dus je gaat ook heel gauw die richting op. En hij heeft me altijd kunnen helpen met voetbal, door wat hij zelf heeft ervaren. Op het voetbalgebied, zeg maar, echt in het algemeen. Maar het is nooit echt dat mijn vader en ik heel erg into voetbal zijn gegaan. Natuurlijk zijn die momenten er wel geweest, maar het was altijd gewoon van, je hebt je trainers bij AZ, ik hou hem er ook een beetje buiten en ik help je gewoon met waar ik denk dat ik je moet helpen. Heel jong, weet je, het is gewoon, ik merkte wel dat ik, zeg maar, goed was. En dat vond ook, ik vond het ook heel leuk en ik bouw het heel graag. Alleen je denkt er dan nog niet echt heel erg over na van, ik moet nu echt hier heel erg mijn best doen. Ik had gewoon heel veel plezier en het ging allemaal vanzelf. Toen kwam ik bij die voetbalschool van AZ en toen werd het wel echt, zeg maar. Ik krijg overal te horen van, het is een hele kleine kans. Maar weet je, ik heb gewoon, ik heb de hele jeugdopleiding doorgelopen en het is goed gegaan met ups en downs. En op een gegeven moment ging het wel heel snel, kreeg ik een contract. En ja, dan heb je wel het gevoel van, oké, ik kan hier echt mijn ding van maken. Ja, heel mooi. Een eer, man. Dat is gewoon iets wat je altijd hebt willen doen, ook al is het nog maar de jeugd. Voor je land spelen en ook met die jongens met die je altijd tegenspeelt, noem maar op. Dus dat is alleen maar leuk en echt heel mooi. Ik hoop dat ik mezelf over 1 jaar ook als een basisspeler zie bij het eerste van AZ. En daar minuten kan maken, maar in ieder geval in de Eredivisie en echt op het hoogste niveau. Dat is wat ik graag wil. Ik ben nu, denk dat het nu mijn 3e jaar is bij Jong AZ, wat je net zegt. Dus ik heb al heel veel wedstrijden gespeeld daar, keukenkampioen divisie. Mijn toekomst, ik wil gewoon zo graag mogelijk minuten gaan maken in de Eredivisie. En dat is waar ik op dit moment mee bezig ben. En dan daar zo snel mogelijk doorbreken. Is dit al een droom, zeg maar, voetballer worden, maakt het gewoon in het algemeen. Op dit moment is het echt meer voor mij, zeg maar, dat ik echt wil gaan spelen. En belangrijk wil worden voor waar ik speel.